Ja, als kind heb ik het altijd al heel erg tof gevonden. Alleen, ja, mijn ouders die hadden zoiets van wacht maar tot je 18 bent. En uiteindelijk was ik 16. En ik was wel een beetje een boefje toen ik klein was. Dus toen heb ik het toch stiekem gedaan. Ja, ik ben helemaal vlindergek. Dus ik heb veel vlinders met bloemetjes. En ja, dat is wel een beetje ontstaan toen ik heel jong was. Toen heb ik dode vlinders gespaard. Ja, die ik dan gewoon op straat tegenkwam. Ik heb hier een soort zeemansarm met piratenschip. En dat is een beetje gekomen, denk ik, omdat ik uit de zeemansfamilie kom. Mijn vader die is altijd kapitein geweest. En die is ook een keer overvallen door piraten toevallig. Dus ja, ik denk dat daar mijn fascinatie voor de zee wel een beetje vandaan komt, ja. Ik heb meegedaan aan Miss & Mr. Tattoo Nederland 2021. Ik heb dan gewonnen in Miss Tattoo Public en ik ben eerst eerder dame geworden. Wat betekent dat ik dus ook de tweede prijs bij de jury heb gewonnen. Een reclame, dat je een reis naar Miami kon winnen. Ik denk, nou, dat is leuk. En, ja, en een misverkiezing voor iemand met tatoeages, dat zie je dus ook niet zo gauw. Dus ik denk, ik ga het gewoon proberen, want Miami, daar kom je anders ook niet zo gauw. Nee. Ik kon een mailtje sturen met daarin, ik geloof 5 foto's. En ja, dan werd er gewoon beoordeeld of je mee kon doen of niet. En toen kreeg ik vrij snel een berichtje terug. En ja, daarna zit je dan in de race. En moesten we uiteindelijk mensen laten sms'en om te stemmen. En ja, reclame maken voor jezelf een beetje. Ja. Nou ja, ik hoop eigenlijk dat ik er andere mensen ook een beetje mee kan inspireren. Dat het helemaal niet zo erg is om een beetje anders dan anders te zijn. Ik ben zelf ook altijd wel anders dan anders geweest. En vroeger had ik daar nog wel moeite mee. Omdat dat je er dan niet echt bij tussen past of zo. En dat maakte mij nog wel onzeker. En ja, uiteindelijk heb ik dat wel om weten te buigen naar iets positiefs. En nou vind ik het juist heel erg cool dat ik anders als anders ben. Ja, en ik denk dat er wel meer jonge meiden of jongens daar wel mee zitten, zeg maar. Van ja, ik pas er niet helemaal tussen. Want, ja, maar dat is helemaal niet erg. Nee. Samen met alle andere winnaars gaan wij, ik geloof, 7 dagen naar Miami toe. Waar ook allemaal fotoshoots gedaan worden en wordt gefilmd. En, nee, we moeten even wachten tot het hele corona gebeuren natuurlijk voorbij is. Dus dat is wel een beetje jammer. Maar wat in het vat zit, verzuurt.